nu kijken naar Mieke Wouters en Simons Z. Ja, 27 voor de nieuwsgeeld. De oude brein zou naar heilige worden. Meester na God, kapitein van zijn schuit. Hij houdt steeds de koers, verliest nooit het noorden aan. Ligt die soms dronken in zijn kajuit. De marine Louise, en weer gaat waar veel aan de woesten aan. En de heilige gaat weer. Je voelt je verborgen op na fietsen. En je denkt weer aan thuis, je vraagt je de weg. Wie zal voor onze zorgen als het schip vervaart met man en muis? De marine Louise, dat is op, en weer gaat ze plaats op de woesten doorgaan.